Maancontemplatie. Wat zie je? Wat voel je? Hintelt het. De sneeuwwitte maan staat hoog en vol zorgt ze ervoor dat ik niet goed slapen kan. Zo belichaamt ze een schorpioen. Hoog van mezelf en vol van wat ik niet kan uitspreken. Ook al staat mijn mond nooit stil. Als de schaduwen die dansen over je muren, de kauwgom walsend tussen je veel te witte tanden, het speeksel druipend uit je open mond op het hoofdkussen. Zo wil ik zijn. Alles wat aan taal ontsnapt, ik wil het verwoorden. Wanneer we swipen van links naar rechts en ondersteboven zijn van ongekende lichamen, dan zijn Stefaan en Lisette nooit ver weg. Om de ongenaakbare leegte terug op te vullen. Kan de honger gestild worden, niet door andermans huid, maar getroost door gekende woorden?